Good morning, everybody. Goedemorgen. It's a great pleasure to welcome you this morning. Het is een gigantische eer om jullie allemaal te verwelkomen deze ochtend. Happy New Year to you all. En ik wens jullie allemaal een prachtig nieuwjaar. Yes, I'm excited to see what 2023 is going to bring. Ik ben nieuwsgierig om te zien wat dat 23 gaat brengen. And yeah, well, I know things are a little bit different this morning. En ik weet het, de dingen zijn iets anders deze ochtend. We really wanted to take this morning just to tone it down in the event style and make it more family, New Year's Day, chill. We wilden vandaag minder het evenementenparcours opgaan en meer de familiestijl opgaan. And yeah, I hope that we could you enjoy the food on the table, and we're just going to take some time this morning just to think about the word and then close with a moment of sharing on our tables. En we hopen dat jullie ook gewoon gaan genieten van het woord, genieten van het eten. En op het einde willen we een momentje pakken om samen aan tafel ingebed te gaan. So I don't know about you. Ik weet niet hoe het zit voor jullie. But before this week, I didn't know much about why New Year's Day is on the 1st of January. Ik weet niet hoe dat voor jullie zit, maar voor deze week wist ik niet echt waarom is die nieuwjaarsdag nu op 1 januari. Why 1st of January? Waarom 1 januari? Why not 1st of March? Waarom niet op 1 maart? Why not 1st of September? Of 1 september? And for example, thousands of years ago, als je gaat kijken, duizenden jaren geleden, most religious calendars waren de meeste religieuze kalenders began their new year in spring. Gingen zij hun kalender starten in de lente. And because that's when new lives came, everything started anew. Want dan starten nieuwe levens, dan start alles terug opnieuw. But we, as the modern Western civilization, maar wij als de moderne westerlingen, start our new year in the darkest, coldest moment of the year. Starten ons nieuwjaar op het meest duistere, koude moment dat je kan. Woohoo! Yay! I think in a modern sense it's mainly because we want to add all the festivities together. En waarschijnlijk vanuit de moderne denkwijze willen we gewoon alle feestelijkheden in één vlotte vloeiende beweging doen. But the original reason why the new year began on the 1st of January. Maar de originele reden waarom dat nieuwe jaar nu eigenlijk op 1 januari startte was because of the Romans. Door de Romeinen. Julius Caesar wanted to create a new calendar because everything was all over the place. Julius Caesar die wou een nieuwe kalender starten omdat alles compleet in de war was. And so he decided, okay, we need to have one new year, one single calendar, everyone in check. Dus hij besloot van oké, er moet 1 kalender zijn, 1 nieuwe start van het jaar zijn. Iedereen zelfde lijn. And months were just a mess. De maanden die waren een rommeltje. One year you would celebrate, you would have March in spring. The next year you'd have March in summer. Year after you'd have March in winter. It was really, nothing made sense. Het ene jaar had je maart in de lente, het volgende jaar had je maart in de zomer, het volgende jaar daarop had je maart dan weer in de winter. Met andere woorden, grote chaos. So he decided, let's add a few months at the beginning and let's line everything up. Dus hij besloot om er gewoon een paar maanden aan toe te voegen in het begin van het jaar, zodat het een mooi geheel werd. And that's why September. En daarom heb je september. Sept being 6. Sept 7, 6. 7, sorry. Ziet je wel. 7. And that's why the 7th month is the 9th month. En daarom heb je dus de 7e maand die eigenlijk de 9e maand is. So it messed the entire Latin up. Complete Latijn naar de vaantjes. And so they started with January, February on the top. Dus je start met januari en februari van boven. And then they sorted out the leap years. En dan als je de springdingenjaren hebt. And because they wanted to move from a lunar calendar to a solar calendar. En omdat we van een maankalender naar een zonnekalender gingen. They decided to give New Year's Day. Hebben ze besloten om die nieuwjaarsdag. To put it on a new moon. Op een nieuwe maand te zetten. To kind of celebrate the death of the lunar calendar. Om een beetje te vieren dat de maankalender stierf. And it's because it was the closest new moon to the winter solstice. Want het was de dichtstbijzijnde nieuwe maan bij een woord dat ik echt niet ken. So it was all to do with the moon and the solar calendar and the lunar calendar. Alles had te maken met de maankalender, de zonnekalender en alles ertussen. And of course they fixed it on the Gregorian calendar in the 1600s. En dan in de 1600 had je een Gregoriaanse kalender waar alles nog eens opnieuw vernieuwd werd. They missed on the leap years and everything went out of order again. Want er was weer van alles dat niet was zoals dat moest zijn. But the idea was still the same. Maar het idee bleef wel hetzelfde. It was meant to be a new beginning. De bedoeling was dat het een nieuw begin zou zijn. That 1st of January 45 BC was meant to be that
hey, we're starting afresh, we're starting anew, let's get everyone on one calendar. Dus de 1 januari in 45 voor Christus, de bedoeling was, laten we gewoon opnieuw beginnen. Iedereen met een nieuwe kalender. And we can Waha. safely say that New Year, the spirit of New Year lives on. En we kunnen best wel zeggen dat die geest van het nieuwe jaar ook echt wel leeft. But I think especially this year, Maar als je gaat kijken, zeker dit jaar, if you look at the world, als je gaat kijken naar de if you look wereld, also physically and spiritually, de geestelijke wereld, maar de fysieke wereld goed, there are even goed, lots of things are changing. zijn er heel veel dingen die aan het veranderen zijn. Lots of things are coming to a close, Heel veel dingen die afgesloten and a worden. lot of new things are beginning. Heel veel nieuwe dingen die starten. I mean, for example, Bijvoorbeeld. I think we can safely say the pandemic season is done. Ik denk dat we redelijk veilig zouden kunnen zeggen dat de pandemie Hallelujah, amen. afgesloten Yes. is. Woe! We might be in a bit of an endemic season, but that's different. Misschien zijn er nog demieën die komen, maar bon, dat is een ander But verhaal. we can safely say the pandemic is done. Maar de pandemie die is We have moved afgerond. Daar zijn we voorbij. Another one, Een ander. we're in a generational shift. We zijn in een generationele If verandering. you look everywhere, things are shifting from one generation to the next. En als je rond gaat kijken, is alles van de ene generatie naar de volgende aan het As a gaan. Brit, I'm sure you know, moving from queen to king is a big deal. Voor de Britten onder ons is het veranderen van een koningin naar een koning best wel een groot ding. And also, the whole world has been shifting and changing for the past few years. En gewoon de hele wereld is de laatste paar jaar aan het veranderen. If you ask businessmen, Als je gaat vragen aan de zakenmannen, they will tell you the markets are completely different. dan zeggen die tegen jou van inderdaad, de markt ziet er compleet anders uit. If you go into any sort of industry, business, finance, things have changed. Als je naar een industrie gaat kijken, de business gaat kijken, alles is gewoon aan het veranderen. Functions are changing. Functies die veranderd Business zijn. models are changing. De businessmodellen die veranderd zijn. Old systems that used to work Oude systemen die vroeger werkten, don't work anymore die werken niet meer. because cultures have changed. Want de cultuur is veranderd. Mindsets have De changed. gedachtegangen zijn veranderd. And the same with workforces. En dat gaat even goed over het I werkvolk. don't know if you're into the technological field, En ik weet niet of jij iets te maken hebt met technologie, but there's on the horizon this looking of the new AI GPT, I think it is 3, which is due to replace thousands of workers. dus er I'm is sorry. een technologische term waar ik me niet aan ga. Vraag het aan hem. Die Basically, it's technologische an term. AI that you can ask to write a university paper and it will do it for you. Dus er gaat een artificiële intelligentie zijn, oh jawel, waar jij aan kan vragen, schrijf mijn universitair rapport en die doet dat gewoon And voor it jou. can grade it for you. En die gaat er dan ook nog eens punten op And it can zetten. write a code for a website for you. En die gaat de code schrijven voor de website voor And it's jou. learning how to deal with more interactions and data. So technology is breaking through to the point that the workforce will change. Met andere woorden, die technologie is aan het doorbreken in zo'n mate dat je geen werkvolk meer nodig hebt. And the reality of it all, En de realiteit is, we look at a year where everything actually feels a little bit unfamiliar. we kijken naar een jaar waar eigenlijk alles een beetje anders And it will lijkt. continue to be so En dat gaat zo blijven. because we're entering a new season. Want we stappen in een nieuw seizoen. We're entering a new age in We many stappen in regards. een nieuwe tijd. And that is spiritual as well as physical. En dat is geestelijk, en dat is even goed in het Because fysieke. spiritually we are entering a different phase. Want geestelijk stappen we in die nieuwe fase. We live in a world that is post-Christian. Want we leven in Especially een in wereld die post-christen is. Christianity is no longer the central focused religion. Want christendom is niet meer die centrale religie. The Christian ethics are no longer the foundational ethics. Die christelijke ethiek, dat is niet meer het fundament. And Christians are now being persecuted. De christenen worden onderdrukt, achtervolgd. 2 weeks ago in the UK, a woman got arrested for praying in her mind. 2 weken geleden werd een vrouw in Engeland gearresteerd omdat ze aan het bidden was in haar hoofd. For a thought crime. En ze werd gearresteerd voor een gedachtemisdrijf. Because she was standing on a wall, closed her eyes, near an abortion center. Omdat ze haar ogen toe had, tegen een muur stond en dat ze dat They assumed she haar was ogen praying. toe had naast een abortuscentrum. And arrested her. En ze was aan het bidden en ze werd gearresteerd. Culture is changing. De cultuur is aan het veranderen. And it is, as you say, it is crazy. En dat is belachelijk. Everything is unfamiliar for us. Alles is ongekend. And we as Christians need to learn how to deal with
a new world, a new culture and a new system. En wij als christenen moeten leren leven met een nieuwe wereld, een nieuw systeem. We're forced to think outside of our comfort zone. Er wordt van ons verwacht, we worden gedwongen om te denken buiten onze comfortzone. Out of our normal ways of working. En buiten de normale manier van doen. And actually we're going to have to grow to live more by faith. En we gaan moeten leren leven om meer vanuit een geloof And te trust the leven. Holy Spirit for wisdom on how to word things, how to engage with things. En te vertrouwen op de Heilige Geest om ons die wijsheid te geven en ons te leren wat we moeten zeggen en hoe we de dingen moeten verwoorden. However, there's a big positive in all of that. Maar er is ook een heel groot positief iets aan alles. All of these things are exactly the same as how the heroes of faith had it. Al die dingen die net gezegd zijn, zijn exact hetzelfde als hoe dat de helden van het geloof het hadden. Look at the heroes of faith. Laten we naar die helden Abraham, kijken. Isaac, Jacob. Abraham, Isaac, Jacob. They had similar situations in facing the unknown and challenges and difficulties. Die hadden dezelfde situaties over het ongekende, over uitdagingen en dingen die voor de deur stonden. Noah had to navigate a great flood Noah die moest over die gigantische vloed gaan. and populate the world anew. En die moest zorgen dat de wereld terug bevolkt werd. Abraham, he left Ur just after the whole collapse of an empire. Abraham die verliet Ur nadat een hele volk ingestort was. And the whole culture changed around the time that Abraham migrated to Canaan. En de hele cultuur veranderde tegen dat hij in de nieuwe Kanaan was. Joseph Jozef had to deal with one of the biggest plagues that Egypt faced in its entire history. moest omgaan met een van de grootste plagen waar dat Egypte ooit is doorgegaan. Moses had to deal with the whole leaving Egypt and finding a new place to live En Mozes die situation. moest met heel het uit Egypte uitgaan en een nieuwe plek vinden om te leven. And Situatie. Joshua, his right-hand man, Joshua, zijn rechterhand, who that's all he knew, die kende alleen maar dat. had to deal with how to conquer an entire land. Die moest dan weer omgaan met, oké, hoe ga ik een nieuw land veroveren? And I could go on. En zo kunnen we doorgaan. The heroes of faith lived in a time where things were challenging. Die helden van dat geloof, die leefden in een tijd waar de tijden moeilijk, uitdagend waren. And the Bible says En de Bijbel die zegt they were given this great testimony dat zij deze prachtige getuigenis gekregen hebben, because they had one thing. omdat ze één ding And if you hadden. could bring up Hebrews 11, the verse 1. For now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. For by it the people of old received their commendation. Hebreeën zegt, het geloof legt de grondslag voor alles waarop we hopen. Het overtuigt ons van de waarheid van wat we niet zien. Om hun geloof werden de mensen uit vroegere tijden geprezen. So it was through faith, Het is door geloof. entering challenging situations with a mindset of faith, En door die moeilijke situaties met die gedachtegang van dat geloof. and walking in that En daarin wandelen. that they got considered heroes. En daarom werden zij gezien als helden. It's a great reminder for us. En dat is een hele mooie, dat is een mooie herinnering voor As ons. we walk into a new year, Dat terwijl dat wij in een nieuw jaar stappen, we need to walk into these uncertainties with faith. moeten we door die onzekerheden wandelen met geloof. And navigating these challenges En omgaan met die moeilijkheden with a mindset and a lens of seeing what God wants to do in the met situations. een gedachtegang en een bril op van oké, wat wil God dat ik in deze situatie doe? Because it is only possible to walk through this season Want het is enkel mogelijk om door dit seizoen door te and wandelen come out the other end positively en aan de andere kant uit te stappen op een goede manier if you do it with God. als je het doet met God. It is only with God can we walk through persecution and know that everything's going to be okay. Want enkel door het met God te doen, kunnen we door die onderdrukking stappen en wandelen en weten, oké, het gaat goed komen. It is only with God that we can look at a financial mess and go, I know that I have a security. Want het is enkel met God dat je door een financiële crisis kunt stappen en weten, oké, ik weet dat het met God goed gaat It komen. takes one catastrophe for your house to go, one financial meltdown for your bank to go. Het heeft één catastrofe nodig om je huis kapot te maken en het één gigantische neergang voor je bankstatus te veranderen. Neither of them affect our God.
geen van die twee gaan veranderen wie dat onze God is. And Hebrews even encourages, Hebrews 11 verse even encourages us to do so. En Hebreeën, dat moedigt onszelf aan om dat ook te If you doen. bring up 11, and without faith it is impossible to please him. For whoever would draw near to God must believe that he exists and that he rewards those who seek him. En in Hebreeën 11 staat het volgende. Zonder geloof is het onmogelijk God vreugde te geven. Wie hem wil naderen moet immers geloven dat hij bestaat. En wie hem zoekt zal door hem beloond worden. That's a nice easy entry level verse, right? Dat is een mooi begin. Level. Our faith to please God just begins with believing that he exists. Dus ons geloof in God begint met geloven dat hij bestaat. And that's already the beginning of the journey. En oké, dat is het begin van de reis. And then in Hebrews, if you jump back 3 verses, En als je dan 3 versen terugwandelt, you then also believe, by faith we understand that the universe was created by the word of God, so that that what is seen was not made out of the things that are visible. dus 3 versen terug staat. Door geloof komen we tot het inzicht dat de wereld door het woord van God geordend is. Dat dus het zichtbare is ontstaan uit het niet zichtbare. It is by faith that we believe God exists, Dus het is door geloof dat we geloven dat hij bestaat. that he created everything that exists, Dat hij alles heeft geschapen dat bestaat. and he sustains it, En dat hij dat ook onderhoudt. that he sustains you. Dat hij jou ook onderhoudt. And that is the beginning of how we need to walk by faith. En dat is het begin, dat is hoe dat we starten met te wandelen in geloof. And a side note, Genesis does not require a young earth belief. En een voetnoot is dat Genesis niet verwacht dat er dat jong geloof er is. Genesis was not written to tell you how old the earth was. En Genesis is niet geschreven om te vertellen hoe oud de wereld is. Genesis was created to tell you God put everything in order, purpose and function. Genesis is geschreven om te zeggen dat God alles heeft geschapen voor het in orde te zetten, een doel te geven. En wat was de That laatste word one? created Hij heeft dat geschapen. actually in Hebrew means to give function, to give purpose. In Hebreeuws betekent dat om een functie te geven, om een doel te geven. So we also believe that God gave every piece of creation function, order and purpose. Dus we geloven dat ieder deel van de schepping functie, een doel en een orde heeft. And so that's part of this security that we have. En dat is een deel van die veiligheid die wij hebben. So as we look at situations that are difficult, Dus als we gaan kijken naar situaties die moeilijk zijn, we can know that God has given us a function, dan weten we, oké, maar God heeft ons een functie gegeven. a purpose, Hij heeft ons een doel gegeven. order. En hij heeft ons orde regardless gegeven. if the world has none. En de wereld die heeft dat niet. And if the world doesn't give us one, En als de wereld ons dat niet geeft, no worries, dan because I've got one from him. maakt niet uit dat de wereld ons dat niet geeft, want ik heb het van hem. If the world doesn't have a job for me, En als de wereld voor mij geen job I know heeft, he has a job for me. weet het, maakt niet uit. Hij He heeft asked me wel een to job reach voor all mij. nations. En hij heeft gevraagd aan mij om de naties te If reiken. the world cannot provide food, Als de wereld geen eten kan voorzien, we know that he can provide food. weten we dat hij wel eten kan voorzien. The Israelites were a living example of En de this. Israëlieten die leefden dat voorbeeld If we uit. look at Exodus, Als we gaan kijken naar de Exodus, de uittocht. first their journey was one of faith. Hun hele reis was een reis vanuit geloof. First 11:29, because the whole Hebrews 11:29, the one before. It's good. By faith, the people crossed, this being the Israelites, crossed the Red Sea as on dry land. But the Egyptians, when they attempted to do the same, were drowned. Door het geloof kon het volk, Israëlieten, door de Rode Zee trekken als over droog land. Toen de Egyptenaren dat ook probeerden, werden ze verzwolgen. So the Israelites' journey of faith began by walking through a Red Sea. Dus de Israëlieten hun wandel van geloof starten door een Rode Zee te wandelen. That required faith. Dat vraagt wel wat geloof. They existed because of their faith. Zij bestonden door hun geloof. Then they had to walk into a wilderness, En dan moesten ze door een wildernis stappen. which was associated with death, En daar de logische link was dood. and trust God that he would provide. En ze moesten vertrouwen dat God zou voorzien. Because that's when their new season began. Want dat is waar hun nieuwe seizoen Their startte. new season
Hun nieuw seizoen. of leaving slavery Hun seizoen van de slavernij and achter hen entering into laten. freedom En te stappen in de vrijheid. began with crossing through the Red Sea. En dat begon door die Rode Zee te Until wandelen. that point of crossing through the Red Sea, En tot dat punt van door de Rode Zee te they stappen, were still pharaohs. waren er nog steeds farao's. The Egypt still had a hold. De Egyptenaren hadden hen nog in That hun moment from kracht. Passover Dat moment van de Pesach to crossing the Red Sea tot het Rode Zee doorsteken, was the transition period. dat was een moment van transitie. And these past 3 years have almost been like that transition period. En onze laatste 3 jaar zijn bijna zoals dat transitiemoment. We've been stuck in a system and a world that's kept the church very limited and cold and passive. En we zaten vast in een systeem dat een kerk heel gelimiteerd en koud en vast zette. But we now enter a place Maar nu stappen we in een plaats where the church is not limited by the system, waar dat de kerk niet vastgezet wordt door het systeem, because it's being kicked out of the system. want het wordt uit het systeem The gezet. church is free to do what the church needs to do, De kerk is vrij om te doen wat de kerk moet doen. because the world does no longer accepts us. Want de wereld die aanvaardt ons toch niet meer. And in this place, En in die plek we have 2 choices: hebben we 2 keuzes. to live by faith Te leven door geloof or to complain, grumble, and moan. of om te zagen, klagen en vervelend te I zijn. promise you, you will only do one of the 2. En ik beloof u, het is één van de 2. Because if you are not living by faith, Want als je niet door geloof wandelt, you will start to complain. dan ga je klagen. You will start to moan. Dan ga je slechtgezind You will zijn. start to get frustrated. Je gaat vervelend zijn. Because you cannot do it alone. Want je kunt het nu eenmaal niet alleen. And the Israelites were exactly the same. En de Israëlieten die waren exact They had to hetzelfde. live by faith to survive the wilderness, Ze moesten in geloof wandelen om die wildernis te overleven. but they chose the other option. Maar ze kozen de If we andere. open up Exodus 16, Want als we kijken naar Exodus and the 16, whole congregation of the people of Israel grumbled against Moses and Aaron in the wilderness. And the people of Israel said to them, would that we have died by the hand of the Lord in the land of Egypt when we sat by the meat pots and ate bread to the full, if you had brought us out into the wilderness to kill this whole assembly with hunger. daar in de woestijn begon het volk zich opnieuw te beklagen. Had de Heer ons maar laten sterven in Egypte, zeiden ze tegen Mozes en Aaron. Daar waren de vleespotten tenminste gevuld en hadden we volop brood te eten. U hebt ons alleen maar naar de woestijn gebracht om ons hier allemaal van honger te laten omkomen. It's easy to moan and grumble and complain Het is heel gemakkelijk om te zagen, te klagen en vervelend te zijn. because we miss the good things of the previous season. Want je mist het goede uit dat vorige seizoen. How easy it was to do church when the world accepted us. Dat is zo gemakkelijk om kerk te doen als de How wereld ons easy was it to aanvaardt. go to work when no one would complain that I wore a cross. Dat is zo gemakkelijk om te gaan werken als niemand aan het klagen was. How easy was it when people weren't trying to give all of this horrible culture and mindset to every day. Hoe gemakkelijk dat het was. Als de mensen rondom u niet probeerden om zo een andere vervelende gedachtegang in je hoofd te How steken. easy was it when I could just live by my money in my bank account and not have to worry too much and just go to church. Het was gemakkelijk om te leven vanuit een portefeuille die vol was, een bankrekening waar geld op zat en gewoon naar de kerk te gaan. That's because we as people are bad at change. Dat is omdat wij als mensen heel slecht zijn in verandering. I mean, I'm sure you could all say, oh, I miss the good old days, and then fill in the blank about what you En miss. ik ben heel zeker dat ieder van jullie kan zeggen, manneke, ik mis de goede oude tijd van puntje, puntje, puntje. Classic en die puntje, example. puntje, puntje. Who wishes they could go to a doctor or a hospital without wearing a mask? Een goed voorbeeld. Wie van jullie ziet eruit naar de tijd om terug naar een ziekenhuis of een dokter te gaan zonder een masker? Me. I miss not wearing masks. Ik mis de maskers niet. Yeah, because especially those in the healthcare. Vooral zij in de gezondheidszorg. And I'm sure the same. Who misses the good old days when you could fill up your tank for less than €1 a liter? Wie van jullie mist de goede oude tijd dat je je tank kon vullen voor All minder adults who dan drive €1 per cars go, liter? me. I remember the days when I was a kid and it was like 50 cents. Ik herinner mij nog de tijden als kind dat het maar 50 cent was. And it's so easy, these things that we miss from the good old days, Het is zo gemakkelijk om te zeggen, manneke, die goede oude tijd. when they don't exist anymore.
Maar die bestaan niet meer. that we grumble about, we moan about, and that can undermine our faith attitude. En we zagen erover, we klagen erover en vooral dat gaat ons geloof onder ons geloof doorkomen. I mean, take a moment, think about it. Pak een momentje, What is denk something erover. you miss now that you used to have? Wat is nu iets dat jij mist dat je vroeger had? I know for me, I miss a good English breakfast. Oh, Tutske. Hij mist een goed Engels Not much I ontbijt. can do about that, Maar kan hij niet veel because aan I live doen. here. But I could moan and grumble about it. Maar hij kan erover zagen en klagen. Why can't Belgium have good bacon and hash browns and much? Because we give you other stuff. Yeah, you give me good chips and other things. Dus Exactly. hij mist het lekkere ontbijt, maar stiekem geven we hem andere dingen. Or I could adapt and go, you know, I can't change it, Of je kunt je aanpassen en zeggen, oké, ik kan het niet veranderen, and enjoy the things that are good in the moment in front of me. maar wel genieten van de dingen die goed zijn op het moment dat voor u ligt. Because the minute we start to groan and murmur and mumble and complain about anything, Want het moment dat je gaat zagen, klagen, vervelend zijn, we even undermine the enjoyment of what God is going to do. gaan we zelf ondermijnen het geluk en het plezier van dat wat God gaat doen. Because the Israelites, when they got to the wilderness, what did they moan about? God, why is there no... We're going to die of starvation. Op het moment dat de Israëlieten de wildernis doorgingen, waarover kloegen ze? Ze kloegen, God, wij gaan doodgaan door honger. They complained at Moses, give us food. Ze kloegen en zeiden, Mozes, geef ons eten. I'm hungry. Ik heb honger. They were moaning and complaining. Ze waren aan het zagen en aan het klagen. So what does God do? Dus wat doet God? He opens the heavens, rains bread on them, and gives them easy birds to eat. Hij opent de hemel, geeft hen brood, geeft hen gemakkelijke vogels om te eten. And then what do? En wat doen ze dan? Complain that they can't collect manna on the Sabbath. Ze zagen en klagen over dat ze geen manna, aka brood, kunnen pakken op de Shabbat. Not a single verse in Exodus 16 has anything with thankfulness in. Geen enkel vers in dat stuk gaat over dankbaarheid. The Israelites at never at any point thankful. De Israëlieten waren op geen enkel moment dankbaar. Grumble, grumble, grumble. God, I want food, water, this. Zagen, klagen, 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 klagen. God, ik wil eten, ik wil drinken. Oh, God. If we complain and moan, En als we gaan zagen en we gaan we klagen, will never enjoy what God is doing. dan ga je nooit genieten van dat wat God aan het We doen just is. become entitled. Je gaat een gevoel krijgen van ik heb daar recht op. And we expect it to be good for us. We verwachten dat het goed gaat voor ons. And when God does appear, En wanneer God dan tevoorschijn we komt, expect it because yes, you have to give it to me. verwachten we het, want ja, jij moet ons dat geven. And our expectations continue to rise. En onze verwachting die gaat alleen maar stijgen. And the outcome? En het gevolg? Life continues to suck. Het leven blijft heel vervelend zijn. Because I haven't got the things that I want. Want ik heb niet dat wat ik wil. But that's the mentality that creeps in Maar laten we eerlijk zijn, dat is de mentaliteit die binnenglipt. if we don't live by faith. Als we niet door geloof gaan And I know it's leven. funny and I know it's silly. Ja, het is to grappig. use Ik weet these dat het examples. grappig is om dit als voorbeeld te But gebruiken. it's not funny when 6 months from now we're complaining about it ourselves and feel annoyed because God, where's my thing? Maar laten we eerlijk zijn, het gaat niet zo grappig zijn binnen 6 maanden als God exact mijn ding gaat gebruiken als voorbeeld. A fun example. Mooi Imagine voorbeeld. it's raining Laten we denken dat het is regent. and you start to complain about the rain. En je gaat zagen God, why over can't de it be regen. dry? Hallo God, laat dat nu eens And droog imagine zijn. he gave that to you. En beeld u eens in dat hij nu die Did it rain droogte again? geeft. Dat het niet meer regent. What would be the next thing we would all be complaining about? Waar gaan we over klagen? No food, because they wouldn't grow. Geen voedsel, want dat voedsel dat gaat niet groeien. Not everything could be centered around us. Niet alles draait om ons. And it will start, and this mentality gets into everything. En die mentaliteit die gaat in alles binnengaan. Oh, a bird pooped on my car. Oh, nee, die vogel die heeft op mijn auto Oh, the gepiept. delivery driver's late for my groceries. Maar lustig, waar is die man nu met mijn eten? Why are my kids being annoying? Maar lustig, mijn kinderen, waarom Why zijn die can't aan they het be dansen? quiet? Waarom kunnen die nu niet gewoon stil zijn?
And when we're done being annoyed about egocentric about ourselves, En wanneer dat we klaar zijn met rond en aan ons eigen te denken, egocentrisch te zijn, we start moaning about others. dan gaan we zagen en klagen over anderen. Why can't you live an eco-friendly life? Maar allee, waarom ga jij nu niet op een groene Why manier do you leven? have to eat meat? Maar allee, stop nu toch eens met vlees We'll te always find eten. something to moan about others. Hoe dat je het ook draait of keert, we vinden altijd Because it wel makes iets om te us feel zagen. good. Want toch te zagen en te klagen voelden wij ons zo goed. And that's the mentality the world is in. Want dat is de mentaliteit waar dat de wereld in is. People expect others to live an eco-friendly life, Mensen verwachten van anderen dat zij een eco-vriendelijk leven leiden. but don't do it themselves. Maar ze gaan het daarom niet zelf doen. I mean, the underlying basis of the vegan diet is more carbon producing than the rest. Want als je gaat kijken naar de vegan lifestyle, eigenlijk stiekem gaat dat veel meer koolstofmonoxide Avocados geven. and palm oil and all these other things use more CO2 than a regular diet. Want al die andere dingen die gebruiken veel meer CO2 dan het gewone But dieet. because it's eco-friendly. Maar het is And the eco-vriendelijk. cows are not farting as much. Want dus... It Want makes de them koeien feel laten good. niet zoveel scheetjes. Ja, daar voelen we ons toch zo goed voor. And I don't wish to bash on vegans because yes, there's some benefits to having less meat. You go into the science yourself. Vegetariër, by the way. That's why I chose vegan. En ja, hij heeft dat expres gekozen omdat ik een vegetariër ben. But if you look at the underlying arguments, majority of the time, Maar als je gaat kijken naar de argumenten die eronder liggen, meestal, and the underlying mentality, en vooral de mentaliteit die eronder it is zit, other person focused, dan is het gefocust op de andere. it is entitled, Het gaat over, ik heb daar recht op. and it's usually very naive and idealistic. En vaak is het heel naïef en is het heel idealistisch. Because majority of the time it's taking the picture that's given to them. Want meestal gaat het over, ik neem het beeld dat mij gegeven is. And the idea is it makes you feel good. En het idee daarachter is, het geeft mij een I'm goed right. gevoel. I feel good because I don't do this. Ik voel mij goed, want ik doe deze niet. And that's entitlement. En dat is het gevoel The van ik minute heb we daar find recht op. ourselves saying, but I, Het moment dat we zeggen, ja maar ik, we're in a mindset of entitlement. dat is het moment waar dat we in die gedachtegang zitten van ik heb daar recht op. We're not in a mindset of faith. En dat is het moment dat we niet meer vanuit die gedachtegang van geloof A mindset leven. of faith is even if I don't get it, I'm still going to trust you. Die gedachtegang van geloof is zelf als ik het niet krijg, ga ik er wel op geloven dat. I don't have it here, but there was this one verse, there's a verse in Daniel, Er is een vers in Daniel and it completely changed my mindset. en dat veranderde compleet zijn gedachtegang. Shadrach, Meshach, and Abednego. Shadrach, They stood Meshach, before King Abednego. Nebuchadnezzar. Na al die tijd, I know, ik krijg I've het got you, niet. I've got the best ones for you. You know me too well. In ieder geval, ik kan het niet, het They spijt stood me. before King Nebuchadnezzar. And they say to him, we will not bow down to you. Dat zijn zijn 3 vrienden. En ze zeggen tegen hem, wij gaan niet voor jou buigen. And he says, fine, I'm going to throw you in the fire. En dan zegt hij, dat is goed, dan gooi ik u in het vuur. And they say, we know our God can save us. En ze zeggen, ja, maar ik weet dat onze God ons kan redden. But even if he doesn't, Maar zelf als hij dat niet doet, we will still not bow. gaan we nog steeds niet buigen. That was a mindset of faith. Dat is het gedachte van geloof. Doesn't matter what happens to me. Het maakt niet uit wat er met mij gebeurt. Doesn't matter what the world wants to do. Het maakt niet uit wat de Doesn't wereld matter what wil. it demands of me. Het maakt niet uit wat het van mij verwacht. My mindset of faith says, I serve the Lord and I serve him only. Mijn gedachte van geloof zegt, ik dien de Heer en ik dien de Heer alleen. And regardless of good or bad, En dat maakt niet uit of het goed is of slecht is. I'm not going to moan. Ik ga niet zagen, I'm not going to complain. ik ga niet I'm klagen, not going to grumble. ik ga niet vervelend zijn I lift it up to him. en ik ga het aan Hem And I trust geven. that he will provide. En ik ga vertrouwen hebben dat Hij gaat voorzien. And I say, I'm not saying you can never moan about the weather, En ik zeg niet dat je nooit eens mocht klagen over het weer. but don't let it become a mentality. Don't let it become a consistent thing. Maar laat het geen mentaliteit worden. Laat het niet iets normaal I'm not saying we worden. can't complain about culture, En ik zeg niet dat je niet mocht klagen over de but cultuur. let's see it for what it really is. Maar laten we het zien voor wat het ook echt It is is. the world, Het is de and wereld. its focus is to make you like it. En de focus is dat jij dat gaat leuk We're vinden. meant to be in the world, but not of the world. De bedoeling is dat we in de wereld leven, maar niet dat we van de wereld And if that zijn. means that you start to feel disconnected with the world, En als dat betekent dat jij voelt dat je niet meer zo verbonden bent met de wereld, good. top. Because that means that we are not of the world. Want dat betekent dat we niet van de wereld zijn. And it's okay to know what they're doing. En het is oké om te weten It's dat okay wat to dat ze aan attend het a doen New Year's zijn. party. Het is helemaal oké om naar een nieuwjaarsfeestje te But I gaan. don't live for my New Year's party. Maar ik leef niet voor dat nieuwjaarsfeestje.
And it's in these exciting but challenging times En het is in die leuke, maar uitdagende momenten that we see the heroes of faith arise. dat we zien dat die helden van geloof We opstappen. see the gospel work its best. Dan zien we dat evangelie op de allerbeste manier Because werkt. we are forced to live by faith. Want we worden gedwongen om te leven uit We are geloof. forced to see miracles and wonders. We worden gedwongen om mirakels en wonderen te zien We're gebeuren. forced to raise the standard and live by the new normal. We worden gedwongen om de standaard te verhogen en door een nieuwe norm te leven. So let's take 2023 Dus laten we 23 nemen. as a year to leave Egypt behind. Dus laten we 2023 nemen als het jaar dat we Egypte achter ons laten. Let's enter this new season. En laten we dat nieuwe seizoen instappen. But let's not grumble, moan and complain En we gaan dat niet al zagend, klagend en vervelend doen. about the things we miss, En de dingen die we missen. about the things that don't go on. Over de dingen die niet zijn aan het gaan hoe dat wij ze willen dat And ze let's gaan. go at it with faith. Nee, laten we door het jaar gaan met geloof. And I'd like to end with a moment of reflection in Ik a wil way. eindigen met een moment van reflectie, van nadenken. I think it would be awesome Ik denk dat het wel mooi zou that we zijn take a moment on our tables als we een momentje zouden pakken rond onze to look tafel, at one area of our own lives waarop dat we gaan zeggen dat er een gebied in ons leven, that we need to look at with faith. waar dat we naartoe moeten kijken vanuit geloof. And then together, En dan samen, on your tables, het is te zeggen, samen aan uw tafel, that you pray. bidje. That either one person prays for all of you, Oftewel één iemand die voor iedereen bidt, or that you pray, everyone prays. of iedereen die bidt. Doesn't matter. If Maakt you don't feel eigenlijk niet comfortable uit. praying, don't worry. Don't feel free not to. En als jij zegt, ja, maar ik voel mij niet comfortabel om te bidden, geen probleem, doe dat dan And niet. if you need prayer, En als jij gebed nodig hebt, then come see myself, Kathleen, or one of the other leaders on the deacons. als jij gebed nodig hebt, kom dan naar Prayer team. Callum, kom naar Who was mezelf, I kom think I naar, was scheduled prayer team. kom naar iemand van ons. Can the deacons stand up? De dekenen, willen jullie opstaan Deacons alsjeblieft? stand up. Willen So jullie one of these, rechts if staan? you need prayer requests, one of the people standing, please go see one of them. Dus je hebt daar van achter, prachtige tattoo, onze prachtig duo hier. Ik ben geen deken, maar je mag altijd These naar are mij people komen. who would love to pray for you Wij zijn mensen die graag voor jou zouden bidden. because we want to lift each other up. Want we willen elkaar naar boven brengen. There's one saying that I did love from the past is, we are never designed to walk this life alone. We zullen nooit verlangen om dit leven alleen We te need to leiden. support each other. We moeten elkaar We need to pray ondersteunen. for each other We moeten voor elkaar bidden. because it's through that unity Want het is door die eenheid that we will walk through together strong. dat we samen sterk zullen So I wandelen. encourage us to take a couple of moments, Dus laten we een paar momentjes pakken. share with the people on your table, Deel met de mensen aan uw as deep tafel. or as shallow as you like. En dat mag gaan heel diep zijn of dat mag heel oppervlakkig zijn. Something that you can look at to 2023 with faith. Iets waar dat jij in 23 naar kunt kijken met geloof. And then when you're done, pray together. En als je klaar bent, dan bid je voor And elkaar. then I'll pray everything together to close, and then we'll go back. I'll hand back to the moderation. En dan gaat Callum voor iedereen bidden. En dan gaan we terug naar moderation. So go for it. Dus hopla, we vliegen erin.